Het had nog neer zo druk geweest bij de winkel van Trudy Kupers. Het leek het wel haast of het hele dorp del komen wil om even afscheid te nemen en te bedanken voor de arronieren. Ja, alleen bij de del. Graag dingen, ja. Een cadeautje van Inke. Dus, je lieve. Dank je wel. Wat lief. Hey. Ja, nou, ik denk even een kleinigheidje. Ja, prachtig. De vlag hing het uit, maar echt feestelijk viel het net. Nou, dat is wel een beetje dubbel, want ja, haast net er niks meer vanzelf. Ik ga hier 42 jaar omran, op een winkelpost. En ja, dat is nou haast een dien vanzelfs. 42 jaar lang moest Kupers elke keer als de bel klonk opspringen om naar de klanten te. Ze koeien eens net bij de winkel waai. En dat wie wel eens restig. Bijgelijks als de farriekast leeg weer. Als de jongens geen eten had, dat ik denk van wat maken we nou jongen, hè? Nou, dan maak ik dan maar correct zo lang ziek dat we wat hebben. En dat lukt ik altijd nog wel. Maar als je dan kerst zeggen van, nou heb ik vlug even naar de Spar en ik heb hier wat. Varvenverkeer is al een paar jaar niet meer en ook maar de post wordt het heel iets minder. Doch kwamen de meesten nog graag even naar de winkel. Al wie het alleen nog maar even voor een praatje. Ja, ik heb mij genoeg dat ik zei, nou mag ik even naar mijn balie heen en dan kroepen we even. En hé, wat is dit nou wat. Maar ik van Bliedens, ja, dat we een protte, oh prachtig. En nou, dat is nou ik, zei die mensen die met bloemen komen en mijn cadeautjes. Nou, dan kroepen we even. Na 42 jaar alle tijd in de winkel stutsen te hebben, is het nou tijd om de deur definitief dicht te doen. Nou, men wordt wat ouder. Ik nou wel eens een keer dat ik denk, nou is het mooi waar. Je gaat alle keer te fietsen. Ik ga een eindje fietsen. Misschien dat ik dat wat op.